Willem-Alexander wordt koning met een jaarsalaris van 825.000 euro. Dus het wordt na dit jaar Koningsdag. En wat ga jij dan doen op de laatste Koninginnedag? Wat gaat u doen met Koninginnedag? Nou, ik ga lekker naar de stad. Lekker drinken en genieten. Koninginnedag ben ik thuis. Koninginnedag ga ik lekker mijn geld verdienen. Ik ga optreden met Eternity Percussion. We staan op, als ik het goed heb, Museumplein rond iets van 4 uur. Ik denk dat ik gewoon zeg maar uit ga gaan. Rondlopen. Rondlopen, ja. Ik ga naar Poort bij Koninginnedag. Varen. Ik ga waarschijnlijk naar de stad met mijn vader. Ik ga sporten. Nee, bij Konings... ook. Thuis blijven, biertje drinken, dansen. Dat is gezellig. Thuis blijven, bier drinken, gezellig, praten. Praten over Suriname, over politiek van Suriname. Vindt u het goed hoe de koningin heeft geregeerd over Nederland? Nou. Fantastisch, ja. Op zich, ik bemoei me niet zoveel. Ik geniet ervan, koninginnedag is koninginnedag, maar op zich vindt het dat ze niks doet. Maar alles moet de regering beslissen. Ik ben helemaal niet van de koningshuis. Nou ja, ze denken alleen maar naar zichzelf, niet naar ons. En wanneer de koninginnedag komt, dan moeten we wel op straat gaan lopen, dingen schreeuwen voor de koningin en dat soort dingen. Dat hij het goed heeft gedaan, maar ik heb niks met de koningin. Wat verwacht u van Willem-Alexander? Wow, dat is een goede vraag. Nou, ik hoop dat hij goed gaat regeren. Willem-Alexander, ja. Hij is wel een goede man, ja. Jij weet wat hij gaat doen. Oh ja. Midden wordt bezuinigd of zo. Ja, dat vind ik. Ik heb niet zoveel gevolgd. Af en toe zie ik wat van Tweede Kamer, Eerste Kamer, dat soort dingen. Maar ik heb niet echt door wat de functies precies zijn van hun. Ik denk eerder dat de Kamer dat doet. Maar dat is mijn intelligentie op dat niveau. Dus. Vindt u het terecht dat Willem-Alexander 825.000 per jaar belastingvrij gaat krijgen? Wauw. Belastingvrij vind ik wel veel, maar ik denk dat dat zou iemand wel veel moet verdienen. Ja, dat snap ik wel. Ik heb de nieuws gevolgd. De meerderheden vinden dat een koning of koningin is niet van toepassen hier in Nederland. Dat is prima. Ik zou het ook graag willen hebben, maar ja, dat is enkelijk. Hè. Dat bedoel ik juist. Geldverspilling. Als je eerlijk bent, ik bemoei niet. Qua dat betreft, ik werk, ik doe wat ik moet doen en ik geniet van wat ik kan krijgen. Verder wat hij doet, wat hij krijgt. Je maakt mij niet zoveel uit. Kijk, een koning moet heel veel verdienen. Ja, toch? Het is oneerlijk. Wij werken ons leven lang uit de naadhero. En dan krijgt hij belastingvrij. Hij moet gewoon belasting betalen ook, net zoals ieder ander. Ja, doet veel voor het land. Dus ja, en hij moet er ook veel van betalen. Dan moet ook zijn eigen onkosten en zo betalen. Dus dat zit er wel bij in natuurlijk. En wij moeten maar shuffelen om de belasting te betalen hier. Wat vindt u ervan, meneer? Voor wat? Dat Willem-Alexander 825.000 belastingvrij krijgt? Nou, waarom moet hij dat krijgen? Zo. Is een mooi bedrag voor een koning, denk ik. Iets te veel. Ik weet niet wat hij met dat geld gaat doen. Maar goed, hij krijgt te veel om voor zichzelf te houden. Dus hij zou ook wat in het land kunnen stoppen of vrij kunnen stellen voor bijvoorbeeld meer jongerenprojecten en dat soort dingen. Want iedereen is daarop aan het bezuinigen, weet je. Dus hij zou een deel van zijn salaris wel daarvoor kunnen inzetten. Hij is koning. Koning. Oh ja, dan verdient hij dat. Wat verwacht u van prins Willem-Alexander? Die vind ik wel leuker. Ik ben wel een beetje voor wat verjonging. Dat is wel goed. Ook goed, ja. Ik denk dat het alleen maar goed kan. Dat zijn gewoon positieve mensen, dus... Niks. Dat is hem shit, net als die moeder. Ja, nee, maar dat is echt diep in mijn hart. Dezelfde shit als die moeder. Ik bemoei niet met die dingen. Ik weet gewoon helemaal niks over die hele koninginnedag. Ik weet gewoon niks van ze. Ik kijk ook nooit naar ze. Ik kijk er helemaal naar uit. Prima, leuk. Willem en Alexander en Maxima. Ik hoop wel dat hij het beter kan doen dan die moeder. Dat hij ook af en toe het vliegtuig pakt. Dat hij naar Suriname gaat. Ik geloof niet in koningshuis of koninginnenhuis of hoe je het wat noemen mag. Hoe vind je dat koningin Beatrix heeft geregeerd? Vind je het goed? Ja, best wel. Jeetje. Ik heb daar niet echt op gelet, weet je. Ik kijk niet zo graag naar politieke dingen. Af en toe volg ik iets. Maar als ik me echt erin moet gaan verdiepen,
moet ik echt meer tijd hebben, denk ik. Ik vind het prima. Beatrice is een heel leuke vrouw. Heel leuke koningin. Echt waar. Ik vind hem heel sympathieke vrouw. Ze heeft het heel goed gedaan. Ik heb niet zo heel veel met het koningshuis. Maar ik heb ook niet het gevoel dat het nou slecht heeft gedaan. Nee, nee, wel prima. Ja, moet ik zeggen. Ze is een jongen met is een beetje slim, hè? Ja, ze is een beetje verstaan. Moet leren van die moeder. Ja. Meneer Doro. Wat? Ik hoop dat hij, als hij komt, dat hij zijn steentje bijdraagt, dat hij wat doet voor ons allemaal. Niet alleen maar over zwarte mensen, niet alleen maar over witte mensen, algemeen. Nog misschien een aanrader of een planning voor mensen voor Koninginnedag? Nou, ik denk, ze moeten goed opletten. Want ja, ik ga genieten, maar toch denken dat heb ik een beetje bang dat er iets gaat gebeuren. Qua betreft met de aanslag en zo. ja, gewoon lol hebben. Yeah. En er een leuke dag van maken. Ja. Yeah. Lekker ze hebben. Kijk, ik ga sowieso niet, want ik heb geen geld. Want als ik op straat ga, moet ik wat kunnen kopen. Een ijsje of een drankje. Maar kijk, wie zijn hart goed slaat en die wil voor de koningin gaan schreeuwen of de koning gaan schreeuwen, zou ik hem... Zou ik hem zeggen? Doe maar. Lekker suipen. Oeh, gaat lekker het strand. Ik hoop dat het lekker weer is. Kom naar ons kijken. Museumplein, Eternity Percussion. Er is nog veel te doen in de stad, maar ik denk dat je zo'n optreden wel leuk zou vinden. Dus kom gewoon kijken. Oh, is dit liefde? Oh, is dit liefde? Oh, ik van jou. Jij wou mij, nu is het te laat. Ja, dat doen we daar. Bedankt voor het kijken.